Zul je geen even metnemen naar Oorbeun? Nee, geen boom, maar bloots onze al nobers. Al hoge bruggers weten vast waar ik het over heb. Maar ook aan de lu kriegen hier ducht meer wel een schierplootje bij. Jan en Tetje Beukema hadden 5 zoons, 2 dochters, een kobbelhounder en een zegenbok. Enkel een van zoons was trouwd en woonde, in die tijd Wietvoort, in Alkmaar. Als aveer hadden al Beuken een stijlmokkerij op Oosterhogebrug uit de Damsterdijp, stoef bij klap, achter Café Westerhof. Het was een holbarrel en ze hadden slim en moudig goed. Maar Luc kon zich er best redden. Een schier legoort aan het dorpshuis De Schakel is door een bewijs van. Lees de 2 bruis, Hendrik en Kloos, als hun 73 en 82 goed ziet, hebben mittenbeiden nog zo'n lutje 30 jaar in het bedrijf geknoerd. Andere familieleden was een opmol al lang goed ziet. Hendrik, jongste van de 2, deed huishouden en Kloos deed de winkel, zoals werkplaats stevast nuimt weer. Bij stelmokkerij was nog een kaapje grond waar gruinte verbouwd werd. En aan weg stond een grote houten schuur die onderdak gaf aan Ruif, Hounder en Woepstert van Zegenbok. Ram stond een uur in de wind en al lu trok neus op als ze langs schuur luiden. Zegen haar als grote geert mokt tot wiet in omtrek en al menig mol zijn stempel secuur op stee bracht. Het was glad een schier van mok te zijn hoe lu met een willig geitje en kobbelkinder op sleeptouw bij Hendrik kwam om het basje haar karakter te geven. Ram wij door Hendrik touw goed holt en moest aan openbare weg zijn kunstje doen. Ram had oortje nog maar zuinig in neus of Marokko gong de heer. Met Tano, stond Hendrik spinhaakend naast Geert uit te stokken hoe of het fokselen eigenlijk gebeuren moest. Totdat uiteindelijk het leutje geitje, grote Geert en Hendrik met steeromdeel weer op huis gaan.